Verhoor je alsjeblieft niks. Laat het zwembad wezen. Het Iepenloftzwembad de Wettervlekken in Serustigveen is net vanzelfsprekend alle jaren weer iepen. Vrijwilligers, sponsors en de gemeente houden het zwembad boven wetter. Zonder harren, zonder beziekers het prijskaartje betalen matten. Dat houdt in dat een kaartje geen 3 euro maar wordt, maar 6 euro. Of een abonnement geen 80 euro maar is, maar 140. Daarom vindt vastzitter Joop Numan de rol van de gemeente Achtkarspelen van groot belang voor het zwembad. En wie ben er dan ook heel blij met deze gemeente? In wezen doen we het elke keer maar de subsidie die we krijgen. Maar de afspraak met de gemeente is heel duidelijk. Hebben we wat extra nodig? Geen het gesprek on. Barend Sikkema is al 10 jaar vrijwilliger. Hij vindt het zwembad wichtig. Ja, ik vind het. Want als ze altijd naar Boetenpost aan de drachten met de zwemlessen, dat is voor hun al je wel duurder. En ik kan beter in Iepen beter lessen hebben dan onder het dak, want dan ben ze boeten. Bij de gemeenteraadsverkiezingen in Noordtocht had Numan nog een belangrijke boodschap voor de gemeente. Verhoor je alsjeblieft niks. Laat het zwembad wezen. Wie onze subsidie krijgen, die natuurlijk wel wat hoger mij. Laat dat voorop stellen. Tuurlijk, wie wil altijd per euro meer. En daar geven we natuurlijk elke keer weer in gesprek. Maar aan de andere kant, nee, wie als bestuur willen heel graag verder. En net de volle verhoren. Laat de gemeente en laat het zwembad het zwembad. En als we kwam er nodig binnen, dan ben we er.